Ja, alles wegwerpproducten, hè? Hey, en die kruikjes, spaar ze die ook? Ja, daar ben ik nog mee gestopt. Dat spaar ik nog 30 jaar gewoon nog. Ja, hier zitten we dan onder ons tweeën, maar lekker gezellig en... Ik moet zeggen, het gaat van de buitenkant naar de binnenkant gaat het gewoon verder. Er is overal wat kiekjes kleur. Ja. Je haalt allebei van kleuren. Ja, ik ga tuinieren, ik ben zo'n molletje. Ik ga nog geen nagellack, kan ik niks meer doen, want ik zit helemaal te graaien in de grond. Dus dat had geen doel, ik zit helemaal te graaien. Dus echt een meisje best niet, nee, gewoon zo half lekker, ja? Gewoon, ik moet kloemelen kunnen, dat is wat ze zeggen. Lekker kloemelen kunnen. Dat moet gewoon bezig zien. Gewoon leuk bezig zien. Heb je kinder? Nee. De schat zo iets ziet of wel wat. Voor wisten niet wie dat ook. Ook je wist niet wie dat moest? Nee, maar... Dan zijn we nog altijd aan het zoeken. Je hebt ooit een gebroeksaanwijzing gehad, maar die heb je voet geworpen, zeker? Of nee? Ja. Hey, even alle gekheid op een stokje. Ik vind dat wel dat is een leuke foto, hè. Ja, je hebt voor veel gewoon in de keus gewoon een selfie. Voor de selfie gemaakt. Waarin ik kunnen me pakken hier naar de keus en over een selfie gemaakt. Een kameretje even klikken. Ja. En dat was ook Greta, dat was ook mooi. Ja. Nee, het verkeerd. Onder het boompje. Ja, dat waren we ook in een baadje, dat waren we gaan te linken. Maar dan komt ze ook mee, mensen gaat het ze oud. Nu ze oud komt ze dan niet mee. Dan kon ze alleen met de boert komen? Nee, daar hebben ze een auto gehuurd. Een auto of verhuren, wat huis te huren is, of motor. Of een motor, of met een motor. Dus dat was u al afgelegen? Ja. Dat was afgelegen. Dat was afgelegen. Dus zo'n type ziet je ook wel, dat als je op vakantie ziet, dan goed je wel erop oeten en een beetje verkennen en zo. Ja, maar niet te drukte opzoeken. Ik heb een heel schöne kaart gekregen in de boekwinkel ook. En daar stond de pleetjes stond ook erop wat ze zien worden, hier het pleetje. En dan had ik zelf op de kamer dat uitgezocht, zo voor dit toch en door. Ja, kijk, dat geeft een beetje van die toeristen af. Die toeristen, dat is niet ons ding. Is dat hier in Vols ook het geval? Dat je de drukke plekjes hier in Vols, dat je die links loopt liggen? Meiden. Ja, die wil meiden wel. Wist het mooie meentje? Dat is een petekind van mij. Oh, dat ziet je. Dat zijn wij. Oh, Frans, dat waren zeiten, hè. Goed slag. En kent ze door zien hoe het is? Dat weet moeilijk natuurlijk. Nee, dat wordt een kasteel van het Sprook. Valsbroek? Van het Sprook, ja. Een kasteel. Een tientje geleden. Een tientje geleden is dat. Hé, maar nou de fossielen, Bertie. Ja, kom eens met. Kut met deuren. Ja, ga maar achter Bertie aan, Pascal. Die heb ik nog wel. Dan kom maar naar boven. En anders. Oh, je ziet op plekken geweest. Thailand. Safari in Afrika. De rommelkamer maken voor die. Maar ik doe dat even goed. Het is misschien beter voor de... Helemaal niet goed. Dat kan niet goed gebeuren natuurlijk. Was dat de was of is dit de garderobe? Nee, dat is bij die gewestschade. Hang ik dat op mij. Nee. Kijk, Ja. dat is... Kijk. Die rij wat toll ik, die ganse rij heb ik gevonden in Homburg. Die onderste rij. Die onderste rij. Waar is ze in? In Homburg. Homburg. Die veel bij België. Oké. Daar waren ze daar waren ze huis rondbouwen. Ja. We zitten een meneer en mij, zitten door verzameld toch fossielen. En zitten moesten door. En over nog de cadet zei hij, hier is morgens om 6:30 heen. 12 uur kom ik terug. Met de ganse auto vol met steen. Is dit van Eindendaag? Dat is van Strandhoog die verzameld. Hé, maar de rechtse, dat is een fossiel? Dat niet. Ik wil net zeggen. Dat niet. Van hier naar daar. En hij is de eerste wat ik zag. Waar ze dit geld voor geboren hebben? Wacht, even.
Kijk goed, dat is meneer Vels. Ja. Maar wat? Maar dat is de behuizing van Nautilus. Inktvis een behuizing. En dat was. Het is compleet. Inderdaad, En, als ze zo kijkt. Ja. Zo, ja. Ze vonden het heel erg mooi. Ze houden hem gerne. Ja, zeg ik wat voor u is voor mij ook bijzonder. Dat vindt ze niet immer. Zodoende. En wat duist dich? Dich lees hem gans achter de klimop neer. Bertie. Ja, maar die gaan maar 20 jaar zien. Maar het is leuk. Maar. De man zat ook, daar had hem ganz compleet gevangen. Kijk, het voelt natuurlijk op wie die daar loog. Het is ja niks in de natuur wat zo ganz rond is. Dus ik pak het hem zo gewoon en ik ga me het dan weer nou compleet in de heng. Ik denk, daar had ze een schöne voetje door. Ja, en ze willen dat ook. Ja, zeg wat er voor u weet, het voor mij ook weer natuurlijk. Wie alt zal dit zien? Oh, dat brak 20 miljoen. Heel lang. Wow. Maar wie ik doorheen jong naar het Geologisch Museum in Heerlen, zaten ze me gewoon direct waar ik het gevangen had. Ze hadden het er door en door gevangen. Ja, die geologen die weten ja precies waar die lagen zijn, waar bepaalde fossielen voorkomen. En door in Homburg, op het Belgisch, dan komen ze tamelijk aan de oppervlakte. Wat zei je toen tegen die mensen van het museum in Heerlen? Als je dat zo goed weet waar dit vanaf komt, waarom ziet je er zelf niet heen gegaan? Ja, maar toen was er nog niet in bouwen. Dus die begonnen te bouwen, die hadden goed gegraven. Daar wordt een ganse rij bungalows gebouwd. En dan hadden ze gegraven met de bulldozers. Ja, en dan hadden die allemaal naar boven getrokken. Ja, dat was natuurlijk ideaal zoeken. Dat wordt met elan, hè. Dus. Zodoende. Ja, dus dit is Nautilus. Heel bijzonder, hè. Ja, heel bijzonder. Is er nog een ander fossiel waar ze zelf iets heel bijzonders mee is? Ja, dat is in de tuin. Ik hou een wandeling in de geul. En in de geul heb ze toch immer, in die drijf van de geul, heb ze toch maar die ophopingen van stenen. En over het oploog een hele schöne steen. Ik zei, dat is iets bijzonders. En dan hebben we meegenomen. En Werner Velder, dat is een geoloog, die is helaas voor een paar jaar overleden. In Ville ben ik doorheen gegaan en die zei aan mij, dat was een stuk hout van de reuze sequoia. Dus in Amerika hebben ze toch de reuze sequoia's. Die enorme dikke boom. Die hebben hij ook gestangen en daar wordt het een stuk van. Had hij mij de beschrijving van gegeven en alles. En, ja, dat was ook een stuk wat ze hier in de collectie houden. En die leed nog heen? Ja. Oh, dit wil ik ook zien. Ja. Dan moeten we weer terug naar onder. Dan moeten we weer terug naar onder. Maar die ging gewoon even zeggen. Oh ja, Bertie leed even een kiek. Hey, Pascal, kiek door. Wordt even een fossiel van 20 miljoen. Ja, geparkeerd. Ja, ik weet hoe je natuurlijk iets te bewegen. En de vreemd is natuurlijk niet. Ja. Hij wordt op Tenerife. Op de vulkaan? Ja. Op de tijden? Op de tijden. Ja. Mooie plek, hè? Heel mooi. Ik ben er ook geweest, maar toen loog er geen sneeuw. Waar is dit? Dat is in het buitengebied van Praag. Daar worden veel met de Pasen in Wegen. Het is ook 20 jaar geleden. Was heel erg mooi. En we hadden een gids. Een iets oudere vrouw, dat was schooljuffrouw weer. En nu wordt hij met pensioen, dan moet nog een beetje neven bij voor dingen. Grondleidingen. En ja, en dan gewoon die met Oost komt zo'n plaatsje waar ze normaal niet komen. Dat zei ik natuurlijk. Ja, zodoende hebben we hier en daar ook een paar fotootjes. Ja, een paar fotootjes. Ja, dan moet ik wel even kijken wat je op de laat gaan. Maar natuurlijk zijn we. Dit ligt dan ook weer ergens onder. Dat is het. Dat is van de Reuzensequoia. Dat vind ik gewoon heel bijzonder. Is dat bizar, hè? Dat hem dan erover... Heeft zich dat dan ook, dat ik erover nadenk, dat die buien ooit heen gestolen hebben? Ja, nee, op de tijdbesef wat is van miljoenen jaren, dan denk je, is het mogelijk? Dat is toch zo enorm lang geleden. En dik zoeks van een afstand en een stapel steen in de geul, dat iets bijzonders moet zien. Ja. Op een gegeven moment kies er ook een beetje ook voor. En nu, wacht, hier heb ik ook nog heel schöne. Wacht, even. Ja, nu zijn ze eigenlijk verstopt. Pak, ik zal eens even pakken. Val niet in de plomb. Kijk, wat ze nog wandelen is, hè. Wandelen is in de buurt en dan vinden ze immer geen. Kijk,
Oh, kijk, ja. En waar heeft ze die gevonden? Die jongen, wie is het zwembad aan het bouwen. Ja, daar hebben ze ook weer gegraven. Ja, die graven we dan van alles. En leuk, hè? Ja, wat is het? Ja, wat is het? Ik zou het niet weten. Ik zou het niet weten. Dat vond ik wel leuk. Maar dat het een fossiel is, dat is Ja, zeker. nee, dat is wel zeker. En waar komt dat vandaan, Bertie? Die fascinatie voor Ja, van die... fossielen. Eigenlijk gaan voor hier immer... Ja, dat is dat. Eigenlijk gaan voor hier immer schön vrij gewoon. En het is hij met begonnen, mag ik zeggen. Wat, Frans? Ja, dat wil je even zien. Begon hier de Esberg wordt voor jaren nu ingericht. Dan wordt dat voor mij het eerste wat ik vond. Dit is de allereerste. Kijk, de loog zo aan. Maar ik zo had dat het een zee geworden met z'n zoeken. Oh, dit is verdomme ook ziek. En inmiddels heb ik daarachter liggen zeker misschien al 100 zeeegels die ik ga zoeken. En dat hier over een jaren daarna een wandeling. En Frans houdt er niet zo oog voor. Maar op inzet werd ik gelucht dat ik een zeeegel had gevonden. Nou, dat heb ik niet gevonden. Dan had ik die bij gelaten. Eerst november, eerst ja, is in België van een David Holletje. Het is dus. Maar die vangsten nog een vrije vuil. Ja? Wenn ze er veel in de busje opgeest, naar het eigen hart, dan zijn toch die velden. Niet het is dat we de boer geploegd had. De gewassen van het veld zijn en had geploegd. Ja, Dan komt het weer naar boven. En wanneer het eens geregend had, goed geregend, dan zijn die stengel schön. Ja, dan moest je gewoon daar zijn en dan van het veld gehouden. Maar de truc is natuurlijk, de mos kieken. Ja. De mos echt kieken. En de meeste lui doen dat niet. Nee, met die zeeën, dat is gewoon gek. Ja, daar had je gewoon die feeling op in het vuur. Ja. Dat is echt ongelooflijk.